We legden foto's van een aantal meterkasten voor aan een expert van de veiligheidsregio. Als dit gaat branden, dan moet je rennen. En verder in deze uitzending. Extra batterijen voor Gourmet Peak. En we hebben nog een wereldkampioen kickboksen. Goedenavond. Een meterkast heet meterkast omdat het de ruimte is waar de verbruiksmeters voor gas, water en elektriciteit zitten. Maar bij veel mensen is de meterkast veel meer dan dat. De een gebruikt hem als schoenenkast, de ander voor extra opbergruimte. Maar of dat verstandig is? Je kent het wel. Waar laat je die oneindige voorraad aan tasjes of een paraplu? Nou, in de meterkast is vaak nog wel wat ruimte over. Dus gebruiken veel mensen die als extra opbergruimte. Boodschappentassen. Oude schoenen geloof ik ook. Ik heb een paar tasjes. Voor wat gereedschap. Ik heb 1 paraplu en een zak met stofzuigerzakken. Maar is de meterkast wel zo'n goede plek om spullen in op te bergen? We leggen deskundige Remco Verbiest van de veiligheidsregio Zeeland een paar meterkasten van collega's voor. Ja, die staat behoorlijk vol. En hier hebben we dus het mooie voorbeeld van waarom we dit juist niet willen. En dat is gewoon, je kan nergens meer bij. En als dit gaat branden, dan moet je rennen. We zagen de afgelopen maanden in Zeeland verschillende brandjes die ontstaan zijn in de meterkast. Of het aantal toeneemt, dat kan de veiligheidsregio niet zeggen, maar de kans erop neemt wel toe. Een meterkast van 30 jaar geleden is niet gebouwd op de energietransitie die momenteel gaande is door onder andere accu's, laadpalen van elektrische auto's en al dat soort zaken. En ja, we zien daardoor dat er overspanning wordt veroorzaakt in de meterkasten die dus eventueel in brand kunnen vliegen. Als er dan ook nog eens allemaal troep naast ligt. Ten eerste niet verstandig omdat dus deze materialen mee kunnen gaan branden in geval van een meterkastbrand. Ten tweede maakt het voor ons als brandweer een stuk lastiger om schakelaars te zoeken en eventueel de gasleiding af te sluiten. Advies is dus, houd hem netjes en daar zijn steeds meer mensen zich bewust van. We hebben er een extra groep bij gekregen, dus daarom moesten we hem opruimen. En toen dacht ik, ja, eigenlijk is het een beetje een rommeltje in die kast. En is het niet zo goed om daar allemaal spullen te hebben liggen. Want ik had hem vroeger propvol. Als je de deur opendeed, dan rolde alles eruit. En toen kreeg ik iemand op bezoek en die zei, dat is levensgevaarlijk. Slaagt er dan helemaal niemand van de collega's voor de opgeruimde meterkasttest? Jawel hoor, je hebt altijd het brave jongetje van de klas. Ja, hier is weinig mis mee. Kabeltjes misschien nog een beetje wegwerken en voor de rest prima. Stedin zet grote batterijen neer bij Cereskerken om de stroompiek tijdens kerst op te vangen. De komende dagen zijn er veel toeristen op Walcheren en halen mensen hun gourmetstel en kerstverlichting van zolder. Alles opgeteld betekent dat het elektriciteitsnet zwaarder belast wordt. Nou, en daar moet je dus maatregelen voor nemen. En dat doet Stedin dus in de vorm van deze 14 enorme containerbatterijen. Vorig jaar waren het nog luidruchtige noodaggregaten die zoveel lawaai maakten dat omwonenden klaagden over geluidsoverlast. Dus op dat moment was dat niet heel erg fijn. Deze batterijen maken echt een stuk minder geluid. Het is een stuk duurzamer, dus prima zo. De batterijen staan in de gemeente Veren omdat het stroomnet daar sowieso al overbelast is. En daarom zijn ze tijdens de volgende stroompiek tijdens Pasen ook weer van de partij. Het is definitief, heel Zeeland wordt een laagvlieggebied voor helikopters van Defensie. Alleen kleine stukken langs de kust van Walcheren en Schouwen-Duiveland ontspringen de dans. Nu al mag er tot 50 meter hoogte gevlogen worden, straks mag dat tot vlak boven de grond. Er waren vanuit Zeeland 157 bezwaren ingediend tegen het kabinetsplan, maar het gaat toch door. Ja, dat is nodig omdat het steeds gevaarlijker wordt, ook hier in Europa de afgelopen jaren. Je ziet het ook, hoe Rusland zich gedraagt, je ziet het in Oekraïne ook. En dat proberen we uiteindelijk te voorkomen. Daarvoor heb je een krijgsmacht nodig die weer afschrikwekkend is. En dat betekent gevechtskracht. Daar heb je meer spullen voor nodig, er kopen ook meer spullen. Je hebt er ook meer mensen voor nodig, maar ook meer ruimte. Dus om een kazerne te bouwen, maar ook om te kunnen oefenen en te trainen. Defensie verwacht de eerste helikopters tussen 2030 en 2035.
De Terneuzense wethouder Sonja Suij stapt van de VVD over naar topgemeentebelangen. Ze gaat voor deze lokale partij meedoen aan de komende gemeenteraadsverkiezingen. Een lokale partij past beter bij haar dan de VVD, vindt ze. De landelijke partijen, landelijke politiek, dat staat soms toch wel ver van wat wij hier in onze gemeente, in onze regio nodig hebben. En om die lokale belangen te verdedigen en daar echt goed voor op te komen, vind ik gewoon zo'n lokale partij heel belangrijk. En TOP is een partij, we hebben heel veel mensen op de lijst staan. Die staan ook letterlijk echt in de haarvaten van de samenleving. Suij is nu voor topgemeentebelangen hekkensluiter op de lijst voor de verkiezingen, maar zegt beschikbaar te zijn voor een eventueel wethouderschap. Niet alleen Den Bosch, ook Zeeland heeft een glazen huis in Koudekerke. DJ Mitchell draait vandaag 5 uur lang plaatjes om geld op te halen voor Spieren voor Spieren. Toch is het niet helemaal hetzelfde als de landelijke actie, want zo hoeft hij in dit glazen huis niet te overleven op enkel sapjes. Zo erg is het bij ons nog net niet. Wij mogen gelukkig nog eten en we mogen gewoon lekker thuis weer gaan slapen. Het is echt bedoeld om een feestelijke avond voor Koudekerke te organiseren. De dorpelingen zijn blij met de feestelijke actie en zetten zich graag in voor de spierziekte. Ik denk dat het heel goed is om daar aandacht aan te besteden en ook te zorgen dat er natuurlijk geld voor binnenkomt. Past wel een beetje bij het dorpse karakter, denk ik. Ik vind het wel gezellig. Het leeft een beetje op. Het is het enige glazen huis in Zeeland. Wat zegt het over Koudekerke dat het uitgerekend hier staat? Koudekerke is een dorp waar heel veel van dit soort zaken gebeuren. Initiatieven zijn. En dat is misschien een voorbeeld voor andere gemeenten, andere dorpen, andere kernen. Als je één plaatje mag aanvragen, welke ga je doen? Misschien wel een Zeeuws nummer, zoals Zoutelanden, maar dat weet ik nog niet. Nee, dat zie ik dan wel. Ook een beetje dansen? Ik ben er wat ouder, maar op zich dat kunnen we nog wel. Dus gaan we kijken of dat gaat lukken. Ja. Naast Tian de Vries is er nog een kickbokser in de provincie die wereldkampioen is. De 22-jarige Mohamed Hamemi uit Vlissingen. Sterker nog, morgen kan hij zijn tweede wereldtitel winnen bij Kickboxbond en Fusion. Een nadere kennismaking met Machine Gun Mo. Champion of the world! Right kick to the body. Beautiful shots exchange. Nice high kick, like I said before. Beautiful. Good tactics. Fires that left hook. That was a nice left hook. Het is eigenlijk begonnen door mijn broer eigenlijk. Hij deed het altijd, dat was echt zijn passie. En ik ging toen meekijken. Na de eerste training meteen verliefd op de sport eigenlijk. Normaal ben je niet echt van het slaan en van het trappen. Je trapt alleen met voetbal, dacht ik altijd. Ik vond het gek en ik wil alleen maar beter en beter worden. En nu staan we hier. Het blijkt al snel dat Hamemi een soort natuurlijk talent heeft voor kickboksen. In april van dit jaar won hij zijn eerste wereldtitel bij de Enfusion Bond. Een hoogtepunt in zijn carrière tot nu toe. New ECE Super Featherweight Champion is the man in the blue corner, Mohamed Hamami. Een beetje onbeschrijfelijk eerlijk gezegd. Ik had het niet verwacht dat ik eigenlijk voor een belt vocht. Heel raar. Ik was wel gewoon aan het vechten. En toen die belt over me heen ging, toen dacht ik ook van zo, ik heb hem eigenlijk gewonnen. En in de kleedkamer komt dat echt pas de besef, zeg maar, van dat je eigenlijk wereldkampioen bent geworden. En ja, het is gewoon niet te omschrijven, dat gevoel. Hamami traint bij Galet Zarin en de twee brengen daardoor veel uren met elkaar door in de sportschool. Het is een beetje een vaderfiguur voor mij ook natuurlijk, mijn beste vriend. En soms kan hij wel streng zijn, maar nee, ik kan niemand beters omschrijven dan mijn trainer. Als trainer heb je een bepaalde manier van lesgeven, een bepaalde manier van combinaties. Maar niet iedereen kan dat uitvoeren. Niet elke leerling kan het begrijpen. En hij is de enigste eigenlijk op dit moment bij mij die alles begrijpt hoe ik het wil. En dat maakt de twee tot een levensgevaarlijke combinatie in de boksring. Morgen gaat Hamemi tegen Omar Magoub proberen zijn tweede wereldtitel te pakken. Of hij daar gespannen voor is? Nee, voor de wedstrijd heb ik dat niet echt. Ik zeg echt eerlijk, ik wil alleen juist maar gewoon vechten, want daar doe je het voor, zeg maar. Als je zo hard hebt getraind en dan wil je het gewoon laten zien wat je kan. Als het aan mij ligt, pakt hij hem wel. Ja.
Na een ochtend met bewolking en hier en daar regen was het vanmiddag droog met ook wat zon. En het was nog altijd behoorlijk zacht voor de tijd van het jaar. Morgen is het andersom. Dan begint de dag droog met wat zon en dan is er in de middag veel bewolking met wat lichte regen. Ga nog even naar onze app of de website. Daar kun je stemmen op het Zeeuwse woord van het jaar. Welk woord viel op in het Zeeuwse nieuws? Vorig jaar was dat tolvrij. Dit jaar kun je onder meer stemmen op spookcamping, hoofdpijnoverstap of deurmattenmysterie. Ja, het is de tijd van de lijstjes en stemmen zo richting het einde van het jaar. Dit was Zeeland Nu. Heel graag tot morgen en een goed weekend.